Wat hebben we toch veel regen achter de rug. Ben je ook zo toe aan warm en stabiel zomerweer? In deze maandverwachting vertel ik jou wat we kunnen verwachten. Tijdens de eerste juniweek kunnen we vaak rekenen op lange droge perioden met flink wat ruimte voor de zon. Er kunnen ook wel enkele buien ontstaan, maar de hoofdmoot is wel dat het vaak droog is met wat zonneschijn. De wind die komt uit een noordelijke richting en dat betekent dat de temperaturen op vrij gebruikelijke waarden voor de tijd van het jaar uitkomen. Met zo'n 20 graden landinwaarts en aan zee is het een aantal graden minder warm. Op echte zomerse warmte hoeven we de eerste juniperiode dus niet te rekenen, maar in het zonnetje is het wel heerlijk weer. Tijdens de tweede junihelft neemt de kans op buien toe. De noordelijke stroming raken we geleidelijk kwijt. En dat betekent dat gebieden met buien of regen onze regio makkelijker kunnen bereiken. Tussendoor is ook ruimte voor lange droge perioden waarin de zon geregeld zal doorbreken. De weermodellen laten wel vrij warme temperaturen zien voor de tweede junihelft. En dat betekent dat het landinwaarts zomaar is 25 graden of warmer kan worden. De korte kleding kan dan echt wel uit de kast en met een beetje geluk komt het ook tot mooie stranddagen. De buien liggen echter wel op de loer en vooral tijdens warme weer kan een bui af en toe stevig uitpakken met kans op onweer en veel regen. Tijdens de junimaand zijn de dagen het langst en dat betekent ook dat de zon hoog aan de hemel staat. De zon die zal schijnen met UV-index 7 en in de zuidelijke provincies soms met zonkracht 8. En dit betekent dan ook dat een onbeschermde huid al binnen 10 tot 25 minuten kan verbranden. Ook tijdens koelere dagen is dat het geval, want de zonkracht is onafhankelijk van de temperatuur. Daarnaast is ook het graspollenseizoen nog niet voorbij. En dat betekent ook dat de lucht best wel wat graspollen kan bevatten. En hier kan men wat hinder van ondervinden. Ik zou zeggen, geniet van de maand juni en tot de volgende keer.